Feest is het ook bij Riks. Dat is een dichterscollectief en dat bestaat 5 jaar. En omdat de vieren komt er van alles. Er wordt van alles georganiseerd. Maar ik denk wel het wichtigste is dat dit prachtige boek uitkwam is intussen. Het wordt al nog gepresenteerd. Maar het ritme van Riks... Ja, er staat van alles in. Maar je kunt het beter vragen de man die buis op de bank zit hier. Siet Wiersma. Mooi is de best. Welkom. Ja, dank je. Hoeveel gedichten van die staan erin? 1. Eén. Likas van alle orendichters, 1 gedicht. En ja, eerst maar even naar Riks. Ik neem het een dichterscollectief. Dat zal op papier wel klappen. Ja. Maar wat is het voor die? Wat is het voor club? Nou, het is benamelijk denk ik een meerskip van dichters. Wij binnen 4 jaar in begonnen met een stuk 20 dichters, omdat wij vonden dat de poëzie in Friesland en de hele literatuur wat oors naar voren bracht worden moest. We vonden dat het te min aandacht weer bij culturele haatstijd. En toen dachten wij, ja, dan kan je wel de schuld aan haren. Maar kerst is waarom verenigen wij zelfs net? Waarom maken wij net een voest? En zij is dat door begonnen. En staande gewoon is dat uitgegroeid aan collectief. Kerst ik een netwerk nemen van 50 en we nou haast 60 dichters die daarbij zitten. 60. Meertalig. 60. Ja, heel veel dichters. Ja. Meest Friesk. Maar ik een aantal Beeldse dichters. De Skilger Eiland dichter. De Stellingwerven, stadsdichters. En een aantal Nederlandstalige dichters. Wat zei dat over de poëziewereld in Friesland? Dat libbet dus? Ja, ik heb wel het gevoel dat dat libbet. Er is zelfs een heel soort groepen actief. Met name in Ljouwert. Maar ik in Drachten bijgelijks. En bij u just, omdat wij zo'n grote groep binnen, dat er heel dit weer nieuwe groepjes binnen die bepaalde activiteiten doen. En dan komt bij elkaar en de betingsdingen. We hebben nou dit boek betocht, maar we hebben eigenlijk per week een week lang op een arken zitten in wisselende formaties en die dingen betocht. We hebben een cursus poëzie schreeuwen in het variëdien. Dus hield dit maar verschillende mensen leuke, mooie dingen van op het merk van poëzie. Hoe werkt het dan? Want elke groep had zijn eigen dynamiek. Ja. Is het dat je er vervregen worden moet, dan kun je je aanmelden? Of pik je hem zo nou als een talent op? Ik denk, hey, dat is wel aardig om die erbij te beloeken. Dat leest ik, vervregen ik wel meestal. Maar de kerst die gewoon aanmelden. En het idee is dan dat ze dan een aantal keren op je website een gedicht publiceren. Daar we daar een redactie voor die de kwaliteit bewaart. En als dan een aantal keren bij je publiceren hast op een website, dan kerst die ik aansluiten. En dan wordt van alles beheerd houden. Kerst door allemaal uit van. We maken geen onderscheid. We houden het heel plat. En elke keer kan inspringen wanneer hij of zij denkt. Dit is leuk, je wil ook allemaal doen. Wel dat, maar zo'n grote groep vrije geest, maar dichters bij vrije mensen, hè? Ja. Ja, als ik net goed dichtjes is ik altijd. Dus Nee. ik bedoel ik net verkeerd. Nee. Maar het kan ook een kroon wezen met heel soort kikkers die alle kanten op kunnen springen. Hè? Nou ja, daarom, daar is volstrekt gelijk aan. We hebben best wel wat beleefd houden onder 4 jaar. Nou ja, het is meeskewerk. Ja, het is meestal. Maar ik denk dat het de kaai erin zit dat ze het dan vrij mogelijk organiseert. Dus dat mensen gaan vrij vielen in de dingen wat ze al mooi doen. Dat ze geen hiërarchie aanbrengt. Gewoon binnen alle jaar mogelijk wat aan met poëzie. En elk docht wat hij wil. En dan werkt het blijkbaar. Ja, het is vrijheid, blijheid, maar toch ik wil meisje al. Ja, een beetje van beide. Precies. Ja. Schroeft ze zelf nog een prodder? Les dit heb ik vooral aan het schilderen geweest. Op alle handen plakken, huizen en dingen. Ik denk hij is er ook het organiseren. Maar... Ja, dat ik wel een beetje. Maar nee, maar ik heb in de maaitijd een heel soort skreun. Ik ben in Ierland geweest een paar weken. Werk al jaren hoe schreeuw. En takkemeer komt er een bondel van uit. Dus daar heb ik wel heel wat zin in om dat nou uit te maken. Altijd druk dus. Ja, een beetje. Dit boek, het is intussen te verkrijgen. Ja. Ik neem ons zowel analoog als papier als digitaal of net? Ja, op een website van Louise, uit jouwerij Louise. Eddie van der Noord had het uitjong. Had het prachtige farm. Jong, ja, litten terug Monique Vogelsang. Is ik mooi, ik weet niet als dat hier slaan kerst, maar er zit heel mooi zwart-wit beelden in van Geert Tichelaar en Edwin de Groot, die trouwens altijd foto's leveren hebben voor his website bij gedichten. Dus het is een heel mooi geheel, vind ik. In oktober zet het in de agenda. Ja, dit weekend. Een dichtersmarathon in de Bres. Precies, want even afhankelijk wanneer je dit joggen, dit wordt op verschillende momenten natuurlijk uitstuurd. Maar zet het in de agenda of ging er gewoon heen als dit snijden morgen is en je zit met een bakje koffie. Vertel hem wat er joert of morgen te doen is. Snijden in oktober. Ja, we hebben een beetje een dichtersmarathon. Uiteraard bieden we de bondel eerst aan.
En dan hebben we een dichtersmarathon. Blokjes dichters, Trodde Midden in de Jong. Verschillende muzikanten erbij. Sarah Zuiderman, Amarins Woldering. We hebben jongens Bert de Vries en Alwin van der Toren. Dus we hebben een heel afwisselend programma. Er is nog een doensgroep Noir, die tussen Trod dingen docht. En jongens, ik maak eten en drinken verzeld. Ja. Plezier meisje, want daar gaat het uiteindelijk ook om. En dat is ook het screwen natuurlijk. Dat doe je natuurlijk om er beter van te worden, om er wiezer van te worden, maar er ook om uiteindelijk gewoon lol mee te meisje. Wij laten meestal muzikanten net voortgaan voordat ze noemen. Ik liet die net voortgaan voordat ze een mooi gedicht vallen als naast daar ziet. Ja, graag. Zullen we hier vat dragen willen? Ja, ik zou heel graag... Kast het boek voor mij. Dank u wel. Heel graag het gedicht van Anne Heegstra, Valleise Wolle. Omdat het heel mooi past bij deze tijd van het jaar. Zij laat de verbinding tussen het langst maar van een ben en die gozen die dan in deze tijd hield dit maar oervleien. En dat doet ze op een hele mooie wijze, vind ik. Het gedicht heet Oerwinning. Uit bevezen oorde komt een gakje. Gozen in de vorm van Victoria. Haar een hoedje. Zijn een god vergeten als stiel sa de hemel. De honnen spraat. Het antlit in de oerjefte naar het oneindige keert. Zocht ik ze gaan. Als ben. Hier ik op haar een reis vaak mooi vleenen wollen. Nu is daar het witten van nette pijlen diepten die we hemel nemen. Dat oude vielen, soorten van bekroeping. Wiezer als ik. Ze hierne die ene efterlitten. En dochs diger het in mij op wit beriemen moon. Nog altijd dremend, dat ben naar boeten.